9:15 ochtends en ik ben nog steeds niet opgemaakt. De reden daarvan is omdat Larissa mij straks komt ophalen. Dan rijden we naar Amsterdam en hebben daar een fotoshoot voor Cosmopolitan. En ja, wordt heel erg leuk. Ik denk dat het een leuke fotoshoot wordt. Ik weet nog niet zo goed wat we moeten gaan doen. Ik weet alleen dat we onze benen moeten gaan showen. Dus dat wordt geinig. Ik moet me eigenlijk een beetje gaan haasten. Want het schijnt heel erg druk te zijn op de weg. En ja, we willen gewoon niet te laat komen. Dus ik pak eventjes mijn spulletjes in. En dan gaan we die kant op. Blote billen gezegd, yes. We zitten in de auto. We moeten nog 20 minuten rijden. En we kunnen niet wachten om straks in de visagie te zitten. Of niet dan? Goeie laag make-up. Larissa en ik hebben trouwens dezelfde mom jeans. En we hebben hem allebei aan toevallig. En dat hebben we niet afgesproken. Larissa met fans en ik met een blokhakje. Nice. We zijn aangekomen op bestemming. Het ziet er een beetje arty-farty Duits Berlijn-achtig uit. Dus ik ben benieuwd hoe het er binnen uitziet. Of dat alleen de buitenkant is. Heb je zin in? Ja, ik heb er wel zin in. Ja. Goed, goed. Laten we naar binnen gaan. Of nee, trouwens, we gaan eerst even een Instagram fotootje maken. En dan gaan we naar binnen. Oh, moet je die bus ook zien? Duister. Making of the Instagram. Larissa is niet tevreden met de no brow. No brow, happenings. No eyeliner. Nog een keer? Ja. En dan moet ik... Ik doe wel gewoon mijn handen van mijn gezicht of zo. Ben je nog steeds aan het filmen? Ja, ja, ja. Ja, ik... Oké. We gaan wel proberen. En anders zijn ze wel heel leuk geworden. Ik vind het gewoon goed, maar we gaan het nog een keer doen. Ja. We konden net de ingang niet vinden, maar we moeten daar boven zijn. Ja, dat was lastig. Ben je gefilmd? Ja, je wordt gefilmd. We bezwaaien. Hi. We zijn binnen. Hey, het is heel gezellig hier eigenlijk. Een soort van tropical bar. Maar we hebben thee besteld, want het is gewoon koud. En hierachter is de visagie. Haartjes worden gedaan. En dit is dan waar het gaat gebeuren. En hier wordt de styling gedaan aan deze kant. Is erg leuk. Awesome. Dit is natuurlijk de flitser, maar dit doet me echt denken aan vroeger. Vroeger ging het altijd je pasfoto laten maken en dan zaten er altijd allemaal van die parapluutjes met lampen om je heen. Daar begreep ik toen nog niks van, maar nu snap ik waar het voor is. Yummy! Ik ga even een croissantje pakken. Hallo! Larissa zit in de make-up en een van haar brows moet nog worden gedaan. Ze is nu aan het kijken hoe het eruit ziet. Hallo! En hierachter begint al de eerste shoot. We zijn even aan het testen of er licht, make-up aan het bijwerken, haartjes aan het bijwerken. Dus dat wordt leuk. Nou, mijn haren zijn zojuist verzorgd met een beetje Moroccan oil. En straks komen er nog wat krullen in of golven. Ik heb in ieder geval gevraagd of dat kon. Want dat vind ik het mooiste met mijn haar. En dan zie je natuurlijk die scheiding zo erg. Dus ik ben benieuwd, dat wordt straks gedaan. En mijn nagels zijn gelakt. Ook mijn teennagels. Dus ja, ik word gewoon lekker in de watten gelegd. En dan hierna hopelijk naar de make-up. Maar goed, het gaat allemaal nog wel even duren. En ik heb er wel gewoon heel veel zin in. Wat gaat er met je haren gebeuren, Liz? Ook gewoon een slag, toch? Ja. Leuk! Curly! Ik ben inmiddels helemaal gedaan. Make-up, haar en ook kleding. Ik heb dit aan, heel gewaagd voor mij doen. Glittertop hieronder, doorzichtig blouseje en een groen nepleren rokje. En wel Dr. Martens. En Tara zit momenteel in de make-up. Tara krijgt nog even de finishing touch. En dan gaan we zo meteen hier shooten. Lekker blauw. We hebben zelfs een windmachine. Wie wordt er nog meer geshoot vandaag? Vera. Hallo. Kom maar. Ik kan mijn shine pakken, maar... Hebben jullie er zin in? Zeker. Ik draag mijn hele bataanschoenen aan. Echt? Ja. Oh. Fab. Ze zit vorige meter. Maar dat maakt niet uit. Ze zien er gewoon goed uit. Dat zie je niet op de foto. Even tussendoor is dit al opgevallen. Die propt daar. Zet gender. Wow. Naked. Maar jij
Veer heeft zijn make-up gedaan. Ja. Gaat zijn haar. Ik heb mijn haar gedaan. En ik heb nu de make-up. Yes. Ik heb nog een outfit aan, hè? En dat. Ja. Maar het wordt heel erg leuk. Wordt een leuke Cosmo. Oké. Vera's haren zijn gedaan. Helemaal fabulous. Echt heel erg mooi. Zachte waves. Zie. Oh ja, wauw. Heel mooi. Ja. Ik ben in de make-up. En ik weet zelf niet hoe het eruit ziet. Het ziet er heel mooi uit. Ja, ja, vind ik wel. Ik moet je geloven. Geloof me. Misschien is het heel lelijk, hè? Dat is echt gewoon van alles is gebeurd. Maar dat denk ik van nee. Nee. Het is heel mooi, maar er moet nog gewoon een beetje mascara action gebeuren, toch? Ja. Dit is charmant beeld. Maak ons klaar om te gaan. Ik heb mijn jas aangetrokken. Achter is Vera alvast een test schieten en het ziet er heel mooi uit. Dus laat even met rust. Gaan wij weer naar huis toe. Want ja, het zit er gewoon op en ik vond het heel erg leuk. Het zonnetje schijnt echt heerlijk en het is inmiddels al 4 uur. Dus dat betekent, hoe laat waren we? Om 10 uur denk ik? Ja, zoiets. Dus ja, we hebben er een hele lange, 6 uur lange dag van gemaakt. Met eigenlijk alleen maar de shoot. Maar het kwam omdat het allemaal, ja, het loopt altijd wel een beetje uit. Dus, en we hebben ook heel veel haar. Ja, dus ons haar deden we het langer over. Make-up. Dus dan ook eens met z'n tweeën de shooten. Ik moet zeggen, het ging wel heel erg goed. Maar met z'n tweeën heb je natuurlijk altijd dat de een dan leuk kijkt en de ander niet. Of andersom. Of allebei niet. En allebei leuk is best wel altijd. Of allebei niet, inderdaad. Ja, het is zeg maar makkelijker om allebei slecht op een foto te staan. Dan allebei goed op een foto te staan. Dat kan je vast wel. Ja, inbeelden als je met een vriendin op de foto staat of zo. Maar degene die we hebben uitgekozen als favorieten, die zijn toch wel echt heel erg gaaf. Maar jullie moeten wel nog heel lang wachten om deze te zien in de Cosmo. Want ik denk dat het pas over een zal zijn. Paar maanden, ja. Want denk ja, echt over tijdschriften een half jaar. Die werken altijd zo heel ver vooruit. Ver vooruit, ja. Dus, maar we hebben dus wel een leuk vooruitzicht. En zoals je ziet zit onze make-up er nog dik op. Ik moet zeggen, ik ben wel blij met de brows die erop zitten. Dus ik laat alles gewoon lekker zitten. En mijn haar zit echt helemaal onder de haarlak. Omdat het gewoon erg meerdere keren vast is gezet. Dus dat ga ik misschien wel even uitwassen. Maar goed, we zijn nu onderweg terug naar huis, denk ik. Of ja, ik weet niet of je nog op had, maar... Oeps. Oh, sorry. We hadden het kunnen weten, het is een beetje rond 4 uur of het is 4 uur. En dat betekent file tijd. Nee. Houden we van file? Nee. Maar ja, niks aan te doen. Maar wel een lekker zonnetje. Precies, als deze auto er niet voor rijdt. Oh. Daar is die. Oh, wat is die? Nou, daar nee, die. Jammer. Nee. Helaas, hebben we ook niet, zit ook niet mee. Nee. Nou. Staat even onze make-up te bekijken, want die is best wel vampy. Onze wegen gaan weer scheiden. Ik ga de file inrijden, alweer. Dat is denk ik de derde keer vandaag. En, ja, we hebben voor de rest eigenlijk niet zo heel veel gepland staan. Maar we gaan in ieder geval scheiden. En ik ga deze vlog editen, dus ik neem de camera mee. Dus groetjes aan Shabby, aan yes, mam, pap. Ik kan knuffeltjes geven. Ja. En nou, doei! Zo, ik ben weer thuis. Ik ga heel even lekker een kopje thee zetten en lekker zitten. Ik had het er net al met Larissa over in de auto. Vanavond gaan we sowieso Pretty Little Liars kijken. We kijken dan wel vanaf verschillende locaties. Maar we vinden het dan leuk om tegelijkertijd te kijken en dan met elkaar te appen. En ik vroeg me ook af, kijken jullie er ook naar? Want ja, wij gaan gewoon keihard door. Nadat het dus één bekend is gemaakt. En ik vind het toch steeds super spannend. Dus dat is wel heel erg leuk. Maar eerst even relaxen. Pretty Little Liars. En een joggingpants. Wow, toen ik net het raam uitkeek, waren de wolken echt helemaal roze en blauw en super mooi om te zien. Ik heb net even een nieuwe aflevering gekeken van Pretty Little Liars en ik vond het alweer echt heel erg spannend. En ik ga nu denk ik even een tortellini maken voor avondeten, daar heb ik vet veel zin in. Mijn vriend is op dit moment even sporten, maar als hij terugkomt dan ga ik eraan beginnen, want ik heb best wel trek. En dan ga ik deze vlog alvast afsluiten. Ik hoop dat jullie het super leuk vonden om deze te zien. En ik hoop dat jullie ook de Cosmopolitan gaan bekijken. Die pas over een half jaar uitkomt of iets dergelijks. We houden jullie in ieder geval op de hoogte via Snapchat en Instagram en Twitter. Jullie kunnen ons volgen daarop. Check ook even de beschrijving voor alle details. Ik zie jullie heel graag weer in de volgende video. Doei!